Hebben jullie het gelezen? Ja. Over die Johnny de Mol? Ja, bijgenaamd Losse Handjes. Ja, nou zeg. Als je dat toch allemaal aan je voorbij laat komen. Dat is toch... Ja, pardon zeg. Dat is het woord wat ik zou willen zeggen. Pardon zeg. Ja, nou. Ik bedoel, hij heeft gewoon die... Shima, die vriendin van hem, een aantal jaren geleden... Die heeft hij gewoon verschrikkelijk in elkaar geslagen. Ja, en gewoon ook vuistslagen gegeven. Gewoon geslagen. Hij heeft haar geschopt. Hij heeft haar aan de haren getrokken. Hij heeft geprobeerd... er eventjes een beetje iets minder lucht in de luchtpijpje te laten komen bij haar. Au. Het is echt... Ja, is het woord schokkend is niet eens op zijn plaats. Nee, want je denkt even, wat is dit? Stel je voor, al is de helft gelogen, al is de helft verzonnen door die Shima, dan nog is het heel verschrikkelijk. Want let op, er zijn dus nog foto's als bewijs. Ja, we hebben allemaal verwondingen. We hebben verklaringen van een huisarts, die zijn er. Er zijn getuigen. Nee, dit ziet er niet zo goed uit voor Losse Handjes. Nee, helemaal niet. Maar nu komt het, hè. Toen die Lil Kleine dit deed, toen viel iedereen, en ik ook, die vielen daar dus gewoon overheen, hè. Maar nu is het de zoon van de John. En nou is het in één keer, nou ja, weet je. En misschien is het allemaal niet zo waar wat het meisje zegt. Of... Hij zat een beetje aan de drugs en de alcohol, alsof dat dan alles goed praat, weet je wel. Maar toen met Lil Kleine, die werd keihard aangepakt. Maar niet Losse Handjes, vrienden. En het is zo verschrikkelijk fout. Zo verschrikkelijk slecht om een vrouw te slaan. Ik kan het niet genoeg herhalen. Ik bedoel, op één staat natuurlijk aanranding en verkrachting. En direct op twee staat... Slaan van vrouwen, mishandelen, dat kan absoluut niet. En daar wordt hij nu van verdacht. Ja, van zware mishandeling, want ze heeft aangifte gedaan, die Shima. Zware mishandeling en poging tot doodslag. Pardon? Pardon zeg, ja. En dan kom je gewoon nog op televisie. Hoe kan dat nou? Hoe is dat? Dat nou toch in godsnaam mogelijk? Dat je met zulke beschuldigingen gewoon denkt van... Oh, ik ga gewoon door. Ik kom gewoon op tv. Hé, hey. Wat denken ze daar wel bij Topa? Ja, dan zijn ze toch al zo verschrikkelijk gevoelloos. En dat blijkt nu weer. In plaats dat Losse Handjes bij zichzelf denkt... Oh, maar ik moet heel snel wegwezen. En dat ze bij Talpa denken... Oh, haal die jongen van de zender. Nee hoor, laat er hem gewoon staan. Nou, die moet heel snel van die zender af. Woep! Talkshow was toch al niks. Dus dat is een enorme redding voor hem. Maar goed, vrienden. Let goed op wat er hier gaat gebeuren. Er komt natuurlijk een rechtszaak, maar als je het allemaal zo leest, dan gaat hij gewoon de cel in. Ja, dat kan bijna niet anders. Maar dat gaat niet gebeuren. De John, de vader van Losse Handjes, we kennen hem wel. De John gaat dit voorkomen, beste vrienden. De John, die gaat met hele grote zakken geld naar die Shima toe. En zij zal zwijgen voor altijd. En deze affaire zal in de doofpot verdwijnen. Maar blijf staan wat er nu allemaal naar buiten is gekomen. En dat zal Losse Handjes zijn hele leven achtervolgen.